Mes tâches en tant que fonctionnaire PLANU, eh bien, elles se calquent sur le cycle du risque. Il y a donc en première partie l'identification des risques, la prévention des risques, également la préparation, la gestion de la crise et le débriefing. Alors les tâches en tant que fonctionnaire PLANU sont celles de tout fonctionnaire PLANU. C'est tout d'abord un travail d'analyse, analyse des risques. C'est ensuite un travail de préparation d'une série de plans, de planification. C'est l'actualisation des plans existants, du plan général d'urgence et d'intervention, mais aussi des différents plans particuliers d'urgence et d'intervention qui nécessitent d'être actualisés. C'est par ailleurs tout un travail en étroite collaboration avec les services de Monsieur le Gouverneur, qui apporte une aide importante, en tout cas, aux différents fonctionnaires PLANU. Je me suis rendu compte que la planification faisait partie d'une démarche globale, d'une approche processuelle. Donc il faut planifier avant, pendant, après une crise. Et donc ça prend énormément de temps. Donc au-delà de la désignation d'un planificateur d'urgence, une partie de mes tâches a été de constituer une cellule de sécurité, d'organiser des réunions, de l'animer. Avec le concours de cette cellule de sécurité, on a dû préparer une analyse des risques encourus sur la commune, rédiger le plan général d'urgence, des plans particuliers aussi ou des plans internes. Il faut les mettre à jour. Nous devons régulièrement faire un inventaire des moyens humains et des moyens techniques que nous possédons sur la commune pour justement faire face donc, à une crise. De hulpambtenaar heeft veel taken. Ik denk dat je die voor een groot stuk kan groeperen in twee grote stukken. Dat is enerzijds het preventieve werk, het voorbereidende werk, bijvoorbeeld de vergaderingen in voorbereiding en dergelijke. En anderzijds is er het stukje de repressie. Op het moment dat er effectief een noodsituatie zich voordoet, is het eigenlijk vooral het beleidsmatig adviseren van de burgemeester in de acties dat hij moet nemen naar aanleiding van de noodsituatie. Participer aux réunions relatives aux manifestations qui se déroulent sur l'entité de Bouillon. Et en tant que fonctionnaire PLANU, je suis chargée de récolter toutes les informations qui concernent toutes les disciplines. Binnen mijn taak als noodplanambtenaar is het dus ook belangrijk van de kleine activiteiten die binnen een gemeente georganiseerd wordt op te volgen. Wij gaan samen zitten met de organisator, de risicoanalyse wordt opgemaakt en uit de behaalde score die daaruit komt, wordt dan bekeken van dient er verder overleg te zijn met andere hulpdiensten, zijn het de medische diensten, politie, brandweer. Dan wordt er samengezeten, in gevallen van wordt er een BNIP opgemaakt, maar dat is natuurlijk voor de iets grotere activiteiten. Voor de kleinere activiteiten zitten wij gewoon met de organisator samen, alleen al om aan te duiden van kijk, welke mogelijke gevaren kunnen er tijdens de activiteit zich voordoen. Als noodplanambtenaar is het belangrijk dat u een goed HANIP voorbereidt. Dat betekent dat men eigenlijk moet nagaan waar uw crisiscel gevestigd is, waar uw callcenter is gevestigd, maar dat u ook moet kunnen oplijsten waar de kwetsbare gebieden binnen uw gemeente zijn of welke rampen zich zullen kunnen voordoen. En dat men zich daarop voorbereidt door middel van actiekaarten, zodanig dat men weet hoe men in een bepaalde situatie correct moet optreden. We hebben in Lommel een aantal grotere evenementen ook. Daar maken we dan bijzondere noodplannen voor. Vous avez à ce titre-là un rôle de conseiller puisque vous êtes censé, quand vous êtes un fonctionnaire de la planification d'urgence, vous êtes censé bien connaître votre commune et donc vous pouvez évidemment utilement conseiller ceux qui ont à prendre la décision finale. Ik maak een canvas en zij vullen hun luikjes allemaal in en uiteindelijk probeer ik dan die puzzel samen te leggen om die dan... Ja. Wij organiseren toch 3 maandelijks een veiligheidscel. Wij doen dat niet alleen. Als noodplanambtenaar stel ik samen met de burgemeester de agenda op. We bekijken de te bespreken punten. En dan werk ik samen met de veiligheidscel, eigenlijk met Binnenlandse Zaken van de provincie, die eigenlijk de vergaderingen ook bijwonen en die samen met mij leiden. Als noodplanambtenaar denk ik dat er voor ons nog een andere belangrijke taak is weggelegd en dat is eigenlijk een beetje de nazorg, want voor ons als gemeente begint het dan heel vaak. Wij moeten soms een rouwregister
aanleggen, wij moeten mensen ontvangen, wij moeten nog de pers te woord staan, wij moeten nog de website up-to-date houden, zodanig, want mensen blijven nieuwsgierig naar de situatie van bepaalde mensen. Wij moeten ook zorgen dat er bijvoorbeeld herdenkingsplechtigheden worden georganiseerd. En dat is toch iets wat heel vaak over het hoofd wordt gezien, dat daar toch nog soms maanden achteraf komen en dat je daar toch echt nog wel heel intens mee bezig bent. Ik denk dat het belangrijkste toch wel is dat je zorgt dat er een goed team rond de tafel zit en dat je die mensen regelmatig dan samenbrengt. C'est un travail effectivement quotidien et une réflexion quotidienne.